Dat we dronken waren. We waren dronken. en Welkom bij weer een nieuwe aflevering van de collectie video's. Vandaag gaan we het hebben over een horloge van Jasper. Ja, is die eigenlijk van jou? ik heb hem niet. Je Bij hebt hem me. niet om. Ik heb Je hem hebt hem niet niet om. om. Ik heb hem Ja. ook niet meer in bezit. Maar je hebt er wel een heel mooi verhaal bij. Ja, nou mooi. Ja, mooi. Ja. Nu is het een mooi verhaal. Ja, ja. Nu is het een mooi verhaal. Carlos en ik die stonden vorig jaar op een feestje van mijn zusje en mijn vriendin. Die waren jarig geweest en die gaven samen een feestje. En zoals dat vaker gebeurt, waren wij weer eens aan het kijken naar horloges op een veiling-site. Een bekende veilingsite. En wij kwamen daar tegen een prachtige Tudor Hydronaut, een 210. En mooi ding. ontzettend mooi horloge. Ik vond vooral die champagne kleurige wijzerplaat was echt prachtig. Ja. En het probleem was een beetje dat, wat er wel met meerdere dingen in het leven zo is, dat we dronken waren. We waren dronken. Het leek zo, oh ja, lele. En dingen worden dan mooier. Herken je dat? Ja, sinds. Oké, dus met dit horloge was dat niet anders. Ik ben al optimistisch en dan denk ik ben de koning. Ja, dat heb ik meegemaakt. Ja. Nee, dus wij dachten, ja, maar deze is mooi. Deze is mooi. Het was vrijdagavond en zondagochtend vroeg verliep het de veiling. Ja, dus ja, dat was een beetje vreemde tijd ook. Kon je niet meer Zondagochtend. bieden. Ja. Dus daar gingen wij voor. Ja. Dat moest hem worden. Maar je hebt daar altijd minimale beds. Ja. Of minimale bids. Zeker in dit geval wel. Ja, Ja, dus ik weet het niet eens meer. Begon met 500 of zo? Nee. Ja, 100, 200, zoiets. Ja, Maar ik geloof, minimaal kun je dan ook nog niet zien, hè? Dus Nee. dat is proberen. Nou, dus wij waren bieden tegen een Roemeen. Ja. En dat ging echt om de paar minuten. Dus wij een bod gedaan, hij een bod gedaan, wij een bod, hij een bod. Nou, en op een gegeven moment dacht ik van, weet je, misschien moeten we het niet doen. Weet je, we kappen hier gewoon bij. En Maar toen ging er iets aan bij mij. toen zei Carlos, Dat gaan we niet doen. dat gaan we niet doen. Hij zegt, we doen er nog één. Dus Carlos... Want, ja, maar ook denkend, dat minimale bod halen we toch niet. Nee. Zeg maar, hij was nog steeds niet gehaald. En ik dacht, precies. dat halen we toch En niet. jij was ook gelijk al aan het lobbyen bij vrienden. Dat is wel op zich nog handig om te vertellen. Ik had natuurlijk gelijk het excuus bedacht voor mezelf. Dit wordt het horloge voor mijn 30ste verjaardag. Perfect. Ja. Dus ik zei, hoeveel willen jullie mee? Ja, ik doe al €50. Oké, ik doe al €50. Oké, ik doe al €100. Dus De financiering kwam. ja, de financiering kwam rond en jij had de helft dan nog bij moeten lappen. Ja, precies. Dat je dus gewoon denkt, oké, dan is het wel echt een heel vet idee van en mijn 30ste verjaardag. Zo heb ik het overigens ook zelf met me gedaan, maar dat in een andere video. Ja. Dat er gewoon veel gelapt wordt en je zelf nog maar een beetje bij hoeft te leggen. Ja, precies. Ja, Toen heb jij mijn telefoon gepakt. Toen heeft hij dat nu lijkt het net alsof ik je in een burger geef. geef Voelde me dat zo? Nee, ik heb het vrijwillig afgegeven. Oké. Gelukkig. Ja, dat we dat even duidelijk Ja. hebben. En Carlos die voert dat laatste bod in. En het minimale bedrag was bereikt, dames en heren. En die Roemeen die hebben we nooit meer teruggezien. Die was weg. Die was weg. Dat was een vriendje van de Turk. Ik denk het wel. Dat was een vriendje van de Turk. Ja, dus de avond was voorbij de volgende dag. Dan Word je nuchter. Word je nuchter. Loop je iets beter naar die plaatjes te kijken. Nou, er zat daar wel een kras op en daar. En dan werd het allemaal toch iets minder romantisch. Geen box en papieren. Goed, dat had ik de avond ervoor al gezien. En daar was de prijs ook. Nou, dat was logisch. Ja. Nou, dus de hele zaterdag ging voorbij, gebeurde niks. De zondagochtend, ik open de app. En er kwam zo'n confetti in beeld. En dat was voor mij. En dan moet je aftikken. En dan moet je aftikken. En ik heb het eigenlijk gewoon zo met mijn ogen dicht. Ik denk, betalen en dat gedaan. En verzending was snel. Zondag betaald. Dinsdag kwam er een nette rolnoppenfolie bij mij binnen. Dus ik snij hem open, ik rol hem uit. En maar inderdaad, toen wist je appte eigenlijk al, toen wist je al... Het gevoel was niet goed. Nee, het gevoel was niet goed. Nee. En ik rolde hem uit en er zat niet eens een ander doosje omheen. Hij was gewoon in noppenfolie gerold. En dat was mijn Tudor van mijn 30ste verjaardag. Ja.
helemaal versleten. Ja. Ja, en goed, de dingen, het bieden tijdens het zijn van dronken Op een feestje. is misschien niet de handigste keus, maar wat ook nog wel belangrijk is om te zeggen, is dat er daadwerkelijk andere onderdelen op het horloge geschroefd waren. Dus bijvoorbeeld een andere sluiting zonder Tudor logo, die wel op de foto stond. Dus het klopte letterlijk niet met de foto's. Nee. Maar goed, die zaterdag dus daarvoor, die heeft vrij lang geduurd. Dus toen ben ik eens goed naar die veiling gaan kijken. Toen zag ik hele kleine lettertjes eronder staan. En die lettertjes, die verwezen mij door naar een link. En daar las ik dat als jij koopt van een pro-verkoper, dus een bedrijf op die site, dat je gewoon recht hebt op 14 dagen bedenktijd. Juist. En dat moeten ze vermelden. Ja. Omdat de site in kwestie is eigenlijk meer een tussen... Zo, zag je dat? Even wat spuug, maar maakt niet uit. Hij is weer schoon. De veilingsite in kwestie is eigenlijk niet een officiële veiling, maar meer een soort van tussenpersoon. Dus het is een verkoopplatform. Juist. Dus ik was daarna verder naar op zoek gegaan. En ja hoor, als ik ook al van een verkoper buiten de EU koop, die hebben gewoon alsnog te respecteren dat ik in de EU 14 dagen bedenktijd heb. Ja. Dus dat deed mij gelukkig al heel veel goed. Nou, uiteindelijk was het horloge dus binnengekomen helemaal versleten. Niet alleen van de buitenkant, maar ook naar een maatje van ons gebracht. Die heeft hem vanaf de binnenkant bekeken, ook helemaal versleten. Dus dat horloge ging terug. Ik contact opgenomen met de veilingsite en die zeiden van, oké, we begrijpen het, kun je even wat foto's toesturen. Dus nee, ik denk, ik hoef eigenlijk niet eens uitleg te geven waarom. Je moet gewoon met het retouradres geven, dan kan die terug. Dus ik foto's opgestuurd en kreeg ik na het weekend bericht. Ja, de expert heeft er even naar gekeken. Ja. En die vindt eigenlijk dat het wel legit is, dus we gaan over tot uitbetaling aan de verkoper. En zei ik, joh, heel fijn dat de beste expert even wat tijd heeft genomen om naar te kijken, maar dat verandert niks aan mijn rechten. Dus ik een beetje Karen spelen. Ja. Dus ik wil gewoon het retouradres. En toen kreeg ik gewoon letterlijk het retouradres. Weet je wel? Dus dit is ook wel een tip. Ik denk dat heel veel mensen best wel snel geïntimideerd zijn door zo'n site. Weet je wel, van ik zit er echt aan vast. Dat zit je niet. Nee. Maar let wel op, als je van particulier naar particulier koopt, heb je die rechten niet. Dat heb je alleen als je koopt van een bedrijf, van een pro-verkoper op de site. Dus dat vind ik wel heel belangrijk, dat mensen dat weten. Ja, zeker. Ja, nee, dat is het moraal van het verhaal. Ja. Dat je, en goed opletten. En ken je rechten en misschien toch niet bieden als je... Nee, dat is het belangrijkste. Laten we dat even voorop zetten. We dronken wel met maten, ja. Ja, dat was met een paar maten. Dat was wel leuk. Dat was wel lele. Nou, toen uiteindelijk teruggestuurd. Dat heeft nog letterlijk maanden geduurd. Ja. Want er ging met UPS van alles mis. Oh, ja. Nou, het horloge is weer teruggekomen naar Nederland. Toen heb ik hem in Nederland naar een vriend van de verkoper gestuurd. En toen is het geld naar mij overgemaakt. Dus het was echt voor op de lange adem. Maar het was het wel waard. Maar je hebt het wel terug. En dat is belangrijk. Ja, zeker. Zeker. Leermomentje. Hopelijk hebben jullie er ook wat aan. Ja, dat zeker. En als jullie vergelijkbare verhalen hebben, dan... horen we het graag in de comments. Laat het weten. Doei!